Kjeld Pilat, ik ben treinstandgier. In mijn dagelijks beroep ben ik meubelontwerper. En ik sammel al meer dan 50 jaar antiquiteiten, dus is eigenlijk erfgoed. Hier ben je in mijn privémuseum. Fries erfgoed van het platteland, volkskunst, keramiek, beschilderde voorwerpen die in het dagelijks leven van vroeger een plak hier in de woningen. Ik liet je meer iets zien van wat ik zelf heel waardeer. En het is deze grote dozen. Deze grote dozen. En dit is een butte. En hier werden vroeger de kleren in opborgen. In dit geval al rauw kleren. En ze komt uit Hilpen, dat is 18e eeuw. En hoe kom je daar dan op? Dit komt uit een orensammeling. Een samelaar uit Amsterdam die toch stoppen is, of die het waarschijnlijk geen erfgenamen had. En die had er mij onbeen. Het zo mooi was dat dit bewaard bleef. Ja, dat dit ook als plak bleef. Dat is eigenlijk wel mijn beetje mens. De kost die ik hier nou joggen is de basiskost is eigenlijk een 17e-eeuwse Friese keeftkost, helemaal van eikenhout. En ik heb hem, ik denk wel 24 jaar al een keer gekocht van een antiquaire in Leeuwarden. Het verhaal toen wie al dat de kost altijd in de familiebrein is, vanuit zeg maar 1650 tot pakweg 1850, dus 200 jaar lang in die familiebrein, van generatie op generatie vererfd. Totdat op een gegeven moment de toenmalige generatie het erfde. En die zei, deze kost ook net aan het haar, ik liet hem verbouwen. Dus die had hem helemaal opnieuw de look doen van wat in dit moorbeeld past. En dat is onder andere deze kap, die is toen helemaal vernijd. Dit is een typische 19e-eeuwse kap. Deze dwarren ben ik schilderen. Hier zit eikenhout onder. Ik ga je wat spullen in. Zie je, het is van binnen eiken. En dus het is meer dat, wat ik het interessant vind, dat dus de kost altijd wel in die familie bleun is. En dat iedereen hem net verdiend had, maar juist verbouwd had. En dat het dus daarna weer generaties lang in de familie bleun is. Vind je dat wel mooi dan, of net? Ja, dat vind ik mooi, ja. Dit zijn squaltassen. Dit is waarschijnlijk de tas van de meester. Dit is van de band. Dit is een beetje gedateerd. 1849. Elke niet heeft zijn eigen. Ik koos soms ook wel onder een mooi van het tasje en hoe welgesteld dat de familie hier. Maar ik zie dit ook als een schilderij. Ik zie dit als die sleetzie die erin zit. En ja, dit is haast 200 jaar oud. Aten Rijn Ottema. 1829. Ik ben een kijker. Ik zoek alles. En dat jouwt mijn plezier.